Welkom dames en heren bij een nieuwe map van de kijker. Dit is alweer aflevering 3 uit mijn hoofd en we gaan dit keer de map doen, parkour map. The Revenge of Herobrine. En het is grappig, want cheats staan al ingeschakeld, dus dat vind ik wel heel tof. Nee hoor, deze map is ingestuurd door Joris. Ja, Joris, dankjewel voor het inzenden van de map. Maar het is een Engelse map, dus ik weet niet of het een... Of het een map is die jij hebt gemaakt. Ik kwam even kijken of er iets in staat. Hoi Vincent, ik woon in Denemarken en ik heb niet op een Nederlandse school gezeten. Dus mijn Nederlands is erg slecht. Daarom heb ik deze map in het Engels gemaakt. Ik hoop dat jij deze map leuk zou vinden. Oké. Prima. Nou, hij heeft dus echt een Engelse map gemaakt. Prima. Door Danario is het. Allowed to use game mode. We mogen game mode 1 gebruiken. Dat is gaaf. Prima. If you want, you can play on easy or normal. En hij zegt zelf, je moet op peaceful spelen. Nou, daar staat hij dus al op, dat is mooi. Dit is een parkour map, een soort of, soort van. Nou, prima, we gaan hier onder de grond zitten. En ik zie hier een soort van, een deurtje. Ik weet niet of ik die deur nou gelijk kapot moet slaan. Of dat ik eerst een hendel moet zoeken of zo. Maar ik denk dat we dat gewoon kapot moeten slaan, omdat we dus game mode 1 hebben, denk ik. Ik vernietig het gewoon, we gaan door. Nou, een aantal fakkels hier onder de grond. En hier krijgen we onze plate. Time set. Oh, er gebeurt helemaal niks. We lopen door. Ik volg maar gewoon de fakkeltjes, denk ik. En we komen ook buitenuit nu. Vanuit de grot gaan we dus naar buiten toe. En ik geloof dat ik dit pad moet volgen. Dat lijkt mij wel. En daar zien we dus allerlei leuke dingen staan. Ik zie iets met Disneycraft. Wat grappig. Ik ben heel benieuwd wat hij heeft gemaakt. Level 1. Nou, dat ziet er leuk uit. Leuke kleur gebruikt. Nou, level 1, dat moet het doen. Oh jee. Oh jee. Nee, dat haal ik nooit. Dat kon ik nooit. Hoe kan ik dit halen? Ik denk dat ik zo via de zijkant moet. Zo. En dat ik dan moet shiften. Dat ik helemaal op de hoek zit. En dan een soort van springen. Ik kan dit nooit halen, dit. Nou. Goed, we doen alsof we het hebben gehaald dan. Moet ik überhaupt wel hier omhoog? Ja, dat denk ik wel. Ik heb hier geen pad. Dus ik weet niet waar we nu naartoe moeten. Nee, ik moet echt die kant op. Dit is echt level 1. Nou, prima. Dan doen we het gewoon lekker een beetje cheaten. Oh, wacht eens even. Moeten we door dit gat heen? Het is zo donker ook. Echt verschrikkelijk donker. Misschien is dit wel een gang. Kijk hoor. Ik kom nou hieruit. En ja, weer geen pad. Ik weet het echt niet. Nou, dames en heren. Na lang zoeken heb ik even wat gevonden. Ik heb ineens 3 levels overgeslagen, geloof ik. Maar ik kan er niks aan doen. De map is gewoon echt heel onduidelijk. Ik kan nergens heen om het verder te doen. We gaan naar level 4 in ieder geval. Nou, dit is dan wat lastiger dan level 1. Maar level 1 was al onhaalbaar. Dus ik ben benieuwd hoe dit te halen is. Zo, dit gaat prima. Ik klim maar zo. Oh, dit gaat wel goed, denk ik. Oh, nee, ik ben af. Maar we hebben gelukkig een laddertje. Dan kunnen we omhoog klimmen. Nou, dan kunnen we daar naartoe. We gaan nu hier naartoe. Jammer dat ik een paar levels heb gemist. Maar jullie moeten echt de mappen iets duidelijker maken. Level 5. Hier kunnen we op. En hoe komen we hier nou op dan? Nee, hier kom ik zo. En dan misschien zo. Ja. Springen we daarop. Daarop springen. En hier. Level 6. We gaan naar level 6. Ook leuk dat hij die clutch van Disneycraft heeft gebruikt. Ik vind het wel een leuk parcoursje. Dit is wel geen een haalbaar parcoursje, weet je wel. Ik snap niet waarom deze jumps zo makkelijk zijn met de eerste sprong die ik maakte in de eerste level. Level 1 lijkt me juist het makkelijkst. We gaan naar een... Is er een spawn point? Speed! Oh shit, dit is moeilijk. Oh, dit is lastig. We krijgen ineens een speed erbij, waardoor het hele beeld hem tript. En ik niet eens meer normaal kan landen. Oké. Waarom dit? Speed. Dit is zo lastig. Hij geeft me gewoon een potion om het moeilijker te maken in de map. Maar het gaat hopelijk goed. Ik zal heel langzaam springen op de ballonnetjes. Zo. En het gaat goed, joh. Het gaat goed. We komen langs de woestijn. En we gaan verder in de woestijn. Ik kijk eigenlijk niet naar verder, want ik wil niet weten hoe lang het nog duurt. Oh, ik val. Jeetje, het duurt nog vrij lang. Maar als je valt, moet je alles opnieuw doen. En het zijn hele makkelijke jumps. Alleen ze zijn gewoon heel lang. En het gaat heel lang door. En ze staan allemaal op fences. En hier kunnen we naar beneden. Nee, we gaan niet landen op die cactus. Ik wist wat je wou dat ik ging doen. Maar door die speed wordt het er niet makkelijker op. Dus dat is niet zo. Dat is echt vervelend gedaan. Die speed. En diegene die map heeft gemaakt zit nu keihard te lachen misschien. Of misschien te stressen dat hij de map niet duidelijk heeft gemaakt. We komen in ieder geval wel verder. En gelukkig zijn er meer levels. Checkpoint. Huppakee, wat kunnen we hier vinden? Melk. Ik wil heel graag melk drinken. Zo. En ik hou dat gewoon bij me. Level 7.
Vind alle blauwe Armazoni in de villages. Oké, er zitten dus Armazonis. Wat is dat? Armazoni. Prima, we moeten bloemen zoeken hier in deze map. Nou, prima. In deze village. Ik zie daar een huisje. En ik hoor ook villagers. Kijk hoor, misschien zie je wel een bloemetje. Kunnen we hier een bloemetje vinden? Een redstone. Hoe kunnen we dat activeren? Misschien moet er een lever aan. Die lever moeten we waarschijnlijk gaan zoeken. Kijk, wat kunnen we hier vinden? Hier is een villager. Hallo meneer de villager. Kunnen we hier wat in uw huisje vinden qua bloemetjes? Want er zitten allemaal bloemetjes verstopt. Nee, helemaal niks hier. Even kijken, misschien hebben we daar nog huisjes waar we in kunnen. Als je erin wil, moet je het parcours doen, staat er. Is hier ergens een... Ja, hier zit een kistje met een bloemetje. We hebben er twee gevonden. Ik weet niet hoeveel er zijn verstopt. Maar in ieder geval, we hebben er al twee. Dat is al heel wat. We moeten de parcours doen om... Even kijken hoor. Oh, waarom gaat het niet? Oh, kijk nou, een laddertje. Wat raar dat hij daar zat. Ik weet dat je deze haat. Ja, klopt. Nou, ik vind deze verschrikkelijk. Ik ga die niet doen. Oh, kijk nou, je kan hier zo. Oh, ik zie het. Je moet hier achter het huis en dan kon je zo. Prima. Oké, nou, dat heb ik dus even over het hoofd gezien. Maar hier, dit is wel leuk bedacht, zeg. Hé, we hebben er... De nop. Ik kan hier naartoe. En ik denk dat hier het pad is naar de tempel. Blokjes. We volgen het. Ja, kijk eens aan. We vinden het. Level 8 zitten we op nu. Dit gaat goed. Ook al hebben we wat gemist. We kunnen toch wel verder. En ik zie inderdaad een tempel daar. Wat grappig. We volgen het pad. Ik vind het altijd wel leuk hoor. Hoe jullie dit maken. Zo'n level. En wat is hier zo? De entrance is aan de andere... De ingang is aan de andere kant. Dus we lopen even om dus. Prima. Dat geeft ook niet. Zo. En we komen aan bij de tempel. Wat staat hier? Temple of Lost Souls. De tempel van de verdwenen zielen. Is dat in het Nederlands? Doe hier 10 bloemen in. 10 bloemen? Maar ik heb er zeg maar 10. Oké, we gooien ze erin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, er staat al... Thank you, dank je Vincent. We kunnen nu rusten in vrede. Je bent een grote avonturier en houd dat in je gedachten. Misschien zien we je wel terug. Vlieg weg en je hebt wat je hebt tevreden gevonden. Aan je rechterkant vind je een secret, een geheime deur. Aan de rechterkant vind je een geheime deur. Ik wil het weten, ik wil het zien. Hier zo, denk ik. We vallen naar beneden. We vallen in het water en wat staat hier? Hallo Vincent, ik hoop dat je het leuk vond om een map te spelen. Dit is de eerste keer dat ik een map heb gemaakt. Dus het was niet zo groot en gedecoreerd. Maar het is iets. Het was heel erg leuk om het te bouwen voor jou. En misschien maak ik wel een tweede map. Tof. En als je een tweede map maakt, vergeet dan niet die level 2 en 3 voor mij eventjes beter te laten zien. Want ik kon hem niet vinden, maar ik vind het wel heel leuk gedaan. Ik vind het een hele leuke map. Ik hoop dat jullie het ook een leuke map vonden. Vergeet geen like te geven voor Joris die dit hier goed aan heeft gewerkt. En ja, wie weet tot de volgende keer. Vergeet je map niet in te zenden via het e-mailadres onderin. En de beschrijving visbriefjes@gmail.com. En wie weet ga ik jouw map wel spelen in een van de video's van de map van de kijker. Tot de volgende keer. Doei doei.